heren. Goedemorgen. Omroep Friesland. Nou, kom verder. Ik ben Aad Zaalstra. Ik ben in 1 februari 1985 ben ik begonnen als assistentbode voor 20 uur in de week. Ik kan erbij zeggen dat het een week duurt, toen was het nog 40 uur. Dus ik ben zeg maar 29,5 jaar ben ik naar bode. Maar ik mis nou al een jaar ik hem te koffie drinken. No? Ja? Ja, hij gaat nog naar de voetbal. Hij zit smeden nou en Hij gaat nou naar de kantine? Voetbal, ja. Bij FC Harlingen? FC Harlingen, ja. Wie is dit nou echt altijd onderdeel van jouw werk? Dit was een onderdeel van mijn werk, ja. Ja, dat was een onderdeel van Ja, moet je even bijpraten, hè? Want ja, ik moet zeggen, dat deden niet alle collegeleden, hoor. Je moest niet overal weten trouwens, want het was, als je wat weten wilde, dan moest je bij Oude wezen. Want die weet meer dan de burgemeester en er werd alles bij elkaar. Dus als raadslid, dan ging je niet naar boven, ik niet de meesten om te lezen. Ja, je wist alles, joh. Maar waarom is dat dan zo vaak bij mij mogen geweest? Ja, omdat ik dingen... Ik maar zelf niet bij me mogen. Omdat ik dingen regelen moest, omdat er dingen gebeuren moesten. Oh, Dat moest al weer. Ja. Goedemorgen, burgemeester. Daar ben we weer. Nou, ik zou zeggen, ik geef u nog even een keer een kopje koffie. Ja. Het zal wel een van de laatste wezen die u suf van me krijgt. Nou, ik dacht dat van, we jou niet hadden, wat moeten we dan? Aten wie het middelpunt van Stadhuis, nou? Hier, dat ik gewoon zei, dus, hij wie op en top ja, de verzorger van de bestuurders. En, maar in de breedste zin van het woord. En hij ging net jaren verder als dat de laatste van u, bij wie je spreken, het huis, dit staat huis verlid niet. Ja, van de beulen folie. Ja, maar dat is spreekwoord. Wij gingen niet één keer in de week spreekwoorden, dat zal nou zo zijn. Ja. En dan, nou dat rouw wel eens uit, want je wist nooit hoeveel klanten er kwamen, maar als het wat langer duurde, je kon nooit het stadhuis, het aten wie er altijd nog. En hoe nieuwsgierig is er? Hij is allemachtigst nieuwsgierig, dat is niet te geloven. Ja. Hij wil alles weten. Hij doet net een wandelende krant, een wandelend dagblad. Maar hij weet ook alles, zei ik net al, maar hij weet ook alles. Daarvoor samen wij ook altijd bij hem. Hij heeft het weten willen. Even naar hem. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Nou, doei. Nou, ik zal eens even kijken. Ik heb het idee. Nou zie je maar, ik ga aan het werk, maar hier zitten ze nog steeds te luisteren. Want dat blijft maar doorgaan. Ja, wij gaan direct de stad in. We komen nou eigenlijk even opnieuw opdragen. Nou hoor je er dadelijks mee op. Gaat dat net dreig worden? Dat wordt mij alle dagen weer verteld. Maar ik heb gezegd, ik neem eerst even een paar weken rust, vakantie, lekker uitslapen. 's morgens met vrouwtje koffie drinken, want die is ook net met pensioen. En we zien het wel. Nee, hier, kijk, ga maar naar binnen, ga maar naar binnen. Nou, hartelijk dankjewel. Goed, nu trekken we hem eruit. Ja, hoe moet ik het zeggen? Het gaat allemaal. Ja, het zingt eigenlijk. De stenen ook, die zingen echt. En dat vanmorgen konden we dat ook heel duidelijk horen. Dat is echt zo mooi. Dan heb ik mijn dag goed. Wat er dan ook gebeurt. Dan kan ik wel 4 lekker banden aan bij de auto hebben. Dan heb ik nog lol van wat ik vanmorgen beleefd heb. 5, 6, 7. Dus hij draait nog geen 60 en. Dat houdt in dat je het bovenas 15 keer rond gaat. Dus je 60 zou jij, 4 weken, 4 uiteindelijk. Dus
Eigenlijk is dit de mooiste snelheid. Hij heet Windlust en hij is hier in 1888 is de molen hier in Wolga gekomen. Van waar heb je dit vak leerd? Van mijn vader. Toen ik een jongetje was van een jaar of 12, lieten we hem ook nog wel eens draaien. Woonden we op een grindweg en dan gingen we zaterdagmiddags hier wel eens met z'n beiden heen. En dan zetten we mijn vader hem aan en dan ging hij naar Mannes Verderens toe, de kapper hier. En dan liet hij het haar knippen en dan liet hij mij gewoon, maar dan konden we niet malen, alleen maar voor de print draaien, hè? Dan noemen ze dat. Hè? Dan heb je dus geen maak je geen garage. Het is correct een stoomlocomotief. Hij door? Ja, dat is mooi als je zo loopt. Als het zo gepruts is, dan vind ik er helemaal niks aan. En heel nou jouw hele leven Molner West? Heeft dit nou jouw vak? Nee, nooit. Ik ben in 57, was ik 16, toen ben ik naar Philips Drachten gegaan. En dit heel er altijd bij dingen? Altijd zaterdags. Maar ik had natuurlijk, Philips Drachten was natuurlijk toch een internationaal bedrijf. En die hadden ook wel heel vaak mensen uit Japan, Amerikanen, nou van alles. En, en ze wisten dus dat ik hier veel op de molen was. En dan zeiden ze, ja, we hebben morgenmiddag komen er Amerikanen en die wilden we heel graag een molen zien. Nou, ik zeg van mij, ik zeg, maar moet ik even met mijn baas over praten? Nee, dat hebben we al gedaan, dat hoef jij niet te doen, dat is allemaal voor elkaar. Nou, dan kwamen hier die Amerikanen, ja, dat was altijd wel leuk. Ja. Steeds controleren als het daar blijft hangen. Hoe lang bist u al in opleiding bij Klaas? Bijna een jaar nu, op dit moment. En is het wat een goede leraar? Het is zeker wel een goede leraar. Hij is wel wat warrig af en toe, omdat hij te veel dingen tegelijk wil uitleggen. Maar op zich kun je er een heleboel van leren. Het is wel wat een goud. Een beetje wel, maar dat maakt niet uit. Ik bedoel, als je goed luistert, dan komen we een heel eind. Kijk, ik ben nu 72, ik word in juni 73. Ja, mijn beste tijd heb ik ook gehad. Dus het zou mooi wezen als er een opvolger, want ik zou het doodzonde vinden als dat ding komt stil te staan.